staan hier op de Breestraat aan de rand van het Aalmarktgebied. Het Aalmarktproject heeft als ambitie de versterking van het kernwinkelgebied. We kijken nu naar de gevel van het Waagblok. Dat is het eerste blok wat in ontwikkeling komt. Het tweede blok wat in ontwikkeling komt is een blok aan de Haarlemmerstraat. Dat ligt hier achter. En het laatste blok is het Stadsgehoorzaalblok aan de andere kant van de Mandenmakerssteeg. De belangrijkste ambitie is dus de versterking van het kernwinkelgebied. Meer vierkante meters winkel en meer grote winkelunits. We beginnen met het Waagblok. Aan de overkant, hier op de hoek, het voormalige Veugelenpand, wordt volledig gesloopt en er komt een nieuwe winkelunit voor de Sting. Als we de gevel doorlopen, op de begaande grond zien we daar twee dubbele deuren. Daar komt de nieuwe entree van de fietsenkelder onder het Waagblok. De fietsenkelder heeft om en nabij de 1000 fietsenplaatsen en die zal ook aan de Aalmarktzijde worden ontsloten. Doorlopend zien we de twee puitjes waar nu de oranje bus voor gaat staan, waar de nieuwe expeditie van de V&D zal komen. Er wordt in het Aalmarktproject een nieuwe winkelstraat gerealiseerd. Vanaf het gat van Vennelle aan de Aalmarktzijde wordt er een nieuwe straat doorgetrokken naar de Breestraat. En dat gaat ten koste van één pand. Hier aan de overkant kunt u zien, Breestraat 68 is het pand wat daarvoor moet sneuvelen. En daar ontstaat in de nieuwe situatie de nieuwe entree van een nieuwe winkelstraat. We staan hier in de Mandenmakerssteeg, ter hoogte van de expeditie van de V&D. Dat is hier bij de rolluiken. De vrachtwagens van de V&D komen binnen via het gat van Vennelle. Daar worden de goederen gelost. De hoogbouw zal straks verdwijnen. Daardoor valt er ook meer licht in de Mandenmakerssteeg. En in de plaats daarvan zal een glazen uitbouw terugkomen, waar onder andere een keuken wordt teruggebracht voor de horeca in de Waag. En daarmee, die glazen uitbouw die ook minder hoog zal worden, zal er ook meer licht in de steeg terugkomen. Verder zal de gevel van de Mandenmakerssteeg hersteld worden en ook de gevellijn wordt verder dichtgezet. In de nieuwe situatie is de bedoeling dat er meer mensen vanaf de Haarlemmerstraat richting de Breestraat getrokken worden. Daarvoor wordt onder andere Waaghoofdbrug verlegd. De Waaghoofdbrug wordt verlegd richting het gat van Vennelle. Daar zal de nieuwe winkelstraat komen. En ook verwachten we meer mensen en zal de breedte van de brug aangepast worden. De breedte die nu ongeveer 3,5 meter is, wordt in de nieuwe situatie 6 meter. Wat er tevens gebeurt is dat het Waaghoofd, onderdeel van de Waag, vrijgespeeld wordt en als monument weer zichtbaar wordt. En de Waag die krijgt een invulling van horeca, zodat het Waaghoofd ook onderdeel wordt van de Waag. In de nieuwe situatie wordt het gat van Vennelle doorgetrokken richting de Breestraat. De boekenopslag waar we nu naar kijken wordt weggehaald en hij wordt helemaal doorgebroken naar de Breestraat. Als de nieuwe winkelstraat hier gerealiseerd is, komt er vanuit de nieuwe winkelstraat ook een entree de cultuurtuin in. We kijken hier richting de cultuurtuin. Boven de muur kunnen we al een stuk van de Stadsgehoorzaal zien en ook de monumentale beuk die in de cultuurtuin staat.
We kijken hier feitelijk tegen de zijgevel van het LVC aan, het voormalige Catharina Gasthuis. Lopen we nu verder deze weg op, zal dit dezelfde route zijn als in de nieuwe situatie. We kijken nu richting de Waelse Kerk en zien daar aansluitend de nieuwe gevel van de Stadsgehoorzaal met zijn buitenterras. De Stadsgehoorzaal is enkele jaren geleden uitgebreid met een nieuwe zaal aan de Aalmarktzijde op de eerste verdieping. De begane grond en in de kelder is er een winkelruimte gerealiseerd waar inmiddels Soet Supply is gevestigd. In de nieuwe situatie zal er nog een lage woningen verschijnen hier op de achterbouw. En tevens, het LVC krijgt nog een uitbouw voor zijn winkels die straks aan de Nieuwe Winkelstraat liggen. En het rondje afmakend grenst het LVC aan de Breestraat aan de Waelse Kerk.